De koordballers van LDODK spelen dit seizoen voor het eerst op het hoogste veldniveau, de ereklasse. Ze staan op het derde plak, maar bij winst op KZ uit Koogzaandijk klimmen ze naar het tweede plak. Een verslag van Freek Wijma. Dit is Tim Bakker, de international van KZ, die blesseert aan de kant Tasja Mat, hoe zijn ploeg in de beginfase voetspelen wordt troch LDODK. Erwin Zwart tekent hier al voor een 4-1 voorsprong. En het rent dus goed bij de gediksters. Dit is het ooraanvalsvak met André Zwart en dan wordt het verschil zelfs 8-3. Dat zocht er prima uit voor de ploeg van Jan-Sjoerd Pool, die het dus strijd om het tweede plak. Dan moet er won worden van KZ, maar KZ die houdt haar zelfs nog net voor de oer. Rosemarie Rozenbeek zorgt voor 8 zoon en het verschil is weer zo goed als voort. En even later is het zelfs Joost Hofman die de Zaandijkers voor het eerst op voorsprong zet. 9-10. Maar vlak voor het schoft is het laatste woord aan LDODK via Menno Russen wordt het al wat zien. Een heel iets verschil in het voordeel van Jan-Sjoerd Pool, zijn ploeg. Want ja, die tweede plak in de competitie, dat betekent dat je meedoet aan de play-offs voor de landstitel. Betty Jonsma brengt het verschil in de tweede helft weer op 2. Met 15-13 staan ze dus weer aan de goede kant van de score. Maar KZ had deze man in de ploeg. Fries omuitens André Kupers, oud-international. En hij wie goed van 5 treffers. Hij is nog altijd heel belangrijk voor KZ. Maar daar is Diana van der Vorst. En daarmee is toch wel het verzet brutsen. Weer 2 verschil. LDODK wint mijn nieuwtje Sontje. En staat voor eerst op een krees tweede plak in de ereklasse.